privilège que nous avons ici auprès de toi. Nous voulons encore, Seigneur, te donner des acclamations. Et l'enfant des acclamations. Car c'est toi qui es le Seigneur des Seigneurs, le roi des rois, le prince de la paix. Oui, le bonheur de nos vies, c'est toi. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, shalom. Est-ce que tu peux dire bonjour à celui qui est à tes côtés? Kan je gedag zeggen aan degene die naast je is? Dieu lui bonne fête. Zeg hem fijne feestdagen. Soit ma main, tu le dis, ou soit ma bouche, partout tu seras là. C'est comme dans notre coutume. Het is net als in onze cultuur. Chaque année, vers le fête de Noël, Elke jaar nabij de kerstfeest. malgré tous ces débats qui est par rapport à cette fête, Ondanks al het debatteren wat we hebben gedurende deze feest. nous ne sommes pas de cette génération bien-aimée qui cherche à polémiquer sur tout. Wij zijn niet van deze generatie die van alles een ophef maakt. C'est une seule chose qui est vraie un jour. Maar er is één ding wat waar is op een dag. Notre Seigneur Onze Heer, onze Jezus. était venu avec la grâce et la vérité à Hij is gekomen met de waarheid en met de genade. La seule chose que j'aime de ce Seigneur, Het enige wat ik van hou van deze Heer. la loi a été donnée à Moïse. De wet was gegeven aan Mozes. Mais le Seigneur, lui, il est venu avec la grâce et la vérité. Maar de Heer is gekomen met de Et ce genade. qui m'étonne toujours, la vérité a été toujours En à wat côté de la mij grâce. verbaast is de waarheid was altijd naast de genade. De waarheid die was altijd naast de genade. Mais il n'a jamais été à côté de la loi. Maar het was nooit naast het wet. Et c'est ça qui me fait la joie d'être un prédicateur. En dat is wat mij een vreugde maakt om jullie spreker te zijn. Alléluia. Halleluja. Est-ce que bana notre Père bazana ici? Zijn de vader en onze vader hier op deze plek? Nazolo bana notre Père biso bazana kande Zijn de osika. vader en onze vader hier op deze plek? Biso ba oyo soki ngolu te tokokende wapi? Wij als geleiders. Bisiko esengeli tokoma bango bakoma te tokoma te. Alléluia. Alléluia. Soki ngolu te tokokende wapi? Als de genade er niet was. Po tokoma mokolo ezaka ngolu bangolu kolongolo. Genade. Halleluja. Oh Jésus. Jezus. Amen. Hein? Amen, amen. À la fois on a tenté de prêcher d'autres choses. Vaak willen we andere dingen verkondigen. Mais on va respecter les coutumes de cet ensemble. Maar we gaan de cultuur respecteren van deze gemeente. Ceux qui sont de la même famille, ils peuvent rester sur la même place. De mensen die van hetzelfde familie zijn, die kunnen samen Mais qui ne sont blijven. pas de la même famille, ils peuvent se séparer. En die niet van hetzelfde familie zijn, die kunnen Mais een je beetje souhaiterais que vous anderhalf ayez le meter. masque à côté de vous. Maar heb alstublieft je Parce que le masker. dimanche passé, ils étaient ici. Ils étaient à 7. Amen. Hein? Oh. Aujourd'hui, je vais parler sur la famille. Vandaag wil ik spreken over de familie. Et la fois passée, j'ai parlé sur la famille est sacrée. Vorige keer heb ik gesproken over een Après familie. ces messages, je is vast. réfléchis sur beaucoup de choses qui se passent dans nos familles. En dan heb ik gesproken over heel veel dingen wat gebeurt in onze familie. Il y a des fois, tu peux être choqué, tu peux être dérangé par Vaak kan je un membre de la famille. gechoqueerd zijn over, kan je gechoqueerd zijn Quand tu door een regardes familie. les sacrés de la famille, ou la sacrificature de la famille, Wanneer je gaat kijken naar de offers van een familie. même si tu étais en colère, tu peux dire ah, En vaak misschien was je moeder, kan je zeggen, oh Heer. Alléluia. Dans l'idée de Dieu, quand il a créé le ciel, In de lijn van de Heer, toen hij de hemel had geschapen, il avait toujours l'idée que Dieu le met, qu'il soit un père et que nous sommes ses enfants. had hij een idee dat hij de vader zou zijn en wij de kinderen. Je veux que tu me suives parce qu'aujourd'hui je parlerai sur le père, sur la famille et sur l'église. Je parlerai sur toutes ces choses. En ik wil dat je me goed volgt, want vandaag zal ik spreken over de vader, over de Mais familie. nous sommes bénis aujourd'hui, nous avons la présence de l'apôtre Eléry qui est là. Ik wil dat we gezegend zullen zijn, want we hebben de aanwezigheid van de pastor. Est-ce qu'on va acclamer? Kunnen we de Heer applaudisseren? Quand on va finir, il va venir nous exhorter pendant 5 minutes par rapport à ce que je vais prêcher. En op het einde zal hij ons vermannen met gedurende 5 minuten Par rapport à ce que je vais prêcher. over het thema waarover ik nu spreek. Alléluia. Halleluja. Bande bonaba. Mijn geliefde, Dans la posa lelona s'agiter tena lo barbola papa. ik wil niet hoog spreken, maar ik wil rustig spreken als een vader.
Tout au long de l'année, il y a un bateau qui est gedurende het hele jaar 2021 zijn er heel veel mensen die zijn achtergebleven. Die hebben het jaar niet met ons afgemaakt. Er zijn bepaalde dingen wat ik hier kan zeggen, wat jou misschien in het beroer kan brengen. J'ai appris quelque chose de ne pas chercher le passé, de venir prêcher les choses à l'église. C'est moi-même qui dois le faire. J'ai appris quelque chose dans mon cœur. Ik heb één ding begrepen. Ne pas chercher les hommes de venir enseigner le peuple à l'église. Het is niet zoeken naar mensen buiten om te komen om de kerk te onderwijzen, maar ik zelf zal het moeten doen. Ik heb begrepen, het is mijn verantwoordelijkheid. Est-ce que vous avez compris ce que je sens? Begrijpen wij wat ik aan het zeggen ben? Vous avez été créés pour avoir part à la famille de Dieu. Jullie zijn geschapen voor de familie van de Heer. Il a dit dans le passage de Hébreux chapitre 10. Hij zegt in het passage van het boek van Hebreeën, hoofdstuk 10. Il dit, car il est convenu pour lui, à cause de qui toutes choses, et par qui sur toutes choses, qui amène plusieurs fils à la gloire. Et que Dieu veut amener, il veut avoir des fils et des enfants. De Heer die wil kinderen zien en zonen. Et il veut amener son peuple plusieurs fils à la gloire. En hij wil heel veel kinderen meenemen naar de glorie. Et quand nous lisons 1 Jean chapitre 3 verset 1, en wanneer we lezen het boek van 1 Johannes, voyez de quel amour le Père nous a fait don. En dan zal je zien wat voor liefde de Que Heer nous had soyons voor ons. appelés enfants de Dieu. Dat wij kinderen van God geroepen mogen zijn. Het is een genade om een kind van de Heer genoemd te worden. Nous parlons sur la famille de Dieu qui est l'église. We praten over de familie van de Heer die de L'année kerk passée, is. j'avais parlé sur la famille biologique. Afgelopen jaar heb ik gesproken over de biologische familie. Aujourd'hui, je parle de la famille de l'église, la famille de l'église. Maar vandaag praat ik over de familie, de kerk. Dieu désire une famille. De Heer heeft een begeerte naar Il een nous a familie. créés pour que nous fassions partie de cette famille. En hij heeft ons geschapen zodat wij deelnemen aan deze Voici les familie. desseins de Dieu pour tout un chacun de En nous. kijk de lust en de begeertes van de Heer Il a voor ons. planifié avant notre naissance Hij heeft gepland voordat wij geboren que nous waren. soyons dans sa famille. Dat wij in zijn familie mochten zijn. Quand nous lisons la Bible tout entière, Wanneer wij de Bijbel lezen geheel. c'est l'histoire que Dieu a construit une famille dans la Bible. Het is het verhaal dat de Bijbel, dat God de familie heeft geschapen, gemaakt in de Bijbel. Une famille qui va l'honorer. Een familie die hem zal eren. Et c'est là où il régnera. En daar zal hij heersen. Alléluia. Halleluja. Namakanisi ensemble. In de gedachten van de Heer. Ecclesia. Kerk. Corps de Christ. Die zijn lichaam van Christus noemen. Et c'est la famille ensemble. Het moet een familie zijn van God. Donc on a résumé parce que là c'est vraiment mosikate poto zo petango ya kokomisa ensemble. Ik ga proberen om het zo kort mogelijk te houden, zodat we tijd hebben om de Heer te prijzen. Je ferai de mon mieux vraiment. Je vais résumer mes. Ik zal mijn best doen. Ik zal alles een beetje proberen te vermannen. Et ce plan est inchangeable. Toujours été de nous adopter dans sa propre En zijn plan die was niet anders. Het was altijd zijn plan om ons te adopteren in zijn c'est pour ça plan. quelque part na kate feza lobike. En daarom ergens in het boek van On Efeze était tous zegt hij, égarés. we waren allemaal On était loin dans les we ténèbres. waren allemaal ver van hem. We waren Maintenant nous ver. sommes dans sa maison. Maar nu zijn wij in zijn Nous huis. sommes les enfants de sa We maison. zijn de kinderen van zijn huis. Aussi nous lisons bien aimés. En wanneer wij lezen met Lorsqu'on était à l'école, toen we op school on a waren, dit que la famille est composée de qui? hebben wij gezegd door wie is de familie gemaakt? De père Door de vader et de mère. en door de moeder. La Vader en famille moeder. est quoi? Wat is de Et familie? une femme. Het is Ça een veut vrouw. dire de père et de Dus mère. een man en De een père, de vrouw. mère et des enfants. Een vrouw, een man en kinderen. Dat Et is ils een ont dit familie. aussi, quand on était à l'école, on disait que non, c'est la famille, c'est un groupe de gens qui habitent sur un même toit. En ze hebben gezegd ook, een familie is een groep mensen die op één locatie woont. Mais spirituellement, ça dépasse cette définition. Maar spiritueel is dat boven deze beschrijving. Spirituellement, ça dépasse. Spiritueel is het boven deze beschrijving. Ce n'est pas seulement la famille biologique. Het is niet de biologische Parce familie. que nous allons le voir que Jésus-Christ, il a confondu les gens. Want we hebben gezien dat Jezus Christus, die heeft mensen in verbazing Un jour, gebracht. l'apôtre Jésus-Christ prêchait. En op een dag de apostel die sprak.
On est venu, je ne donnerai pas tous les versets bibliques aujourd'hui. Ik zal niet elke Bijbelse vers geven, Mais je vais les citer seulement. maar ik wil het citeren. Il était là, il prêchait la parole. Hij was daar, hij verkondigde Il y a het une groupe woord. de gens qui sont venus lui dire, En er was een groep mensen die tegen hem kon Seigneur. zeggen, Heer, ta mère et tes frères sont là. jouw broer en zussen, jouw moeder en broers zijn Jésus daar. dit, qui sont mes frères? En Jezus zei, wie zijn mijn broers? Qui sont mes frères? Wie zijn mijn broers? Peuple de Dieu, il y a des fois, Volk van de Heer, soms, lorsque tu rencontres une personne à wanneer je l'église, iemand tegenkomt in de kerk, tu le trouves bien aimé, c'est comme c'est normal. Non. jij vindt het en je denkt het is normaal. Vous savez, je vais vous choquer. Ik zal ons een beetje La famille choqueren. biologique, De biologische ça se familie, terminera sur la terre. het zal eindigen hier op Mais aarde. la famille chrétienne Maar de christelijke familie, ira jusqu'au ciel. het gaat tot in de hemel. Est-ce que je parle à quelqu'un? Spreek ik tot iemand? La famille biologique, De biologische même familie, ta mère, zelfs jouw moeder, bien aimé, nous allons finir cette histoire sur la terre. die verhaal zal hier op aarde. Mais celui qui t'appelle mon frère bien-aimé, ma sœur en Christ. Maar degene die jouw broeder en zuster noemt in Christus, Car la Bible ne dit pas, de Bijbel zegt het lorsque niet. le Christ viendra sur la Maar terre, wanneer Christus op il aarde zal viendra komen, chercher une hij famille zal komen om een familie te zoeken. biologique. Biologisch. Mais il dit qu'il viendra chercher sa famille chrétienne. Maar hij zal zijn Le christelijke mort en familie Christ zoeken. ressusciteront En premièrement voor de et ils viendront Christus chercher les opstaan. siennes. En hij zal C'est la hun- famille dat- bien-aimée Dat is de Dieu. de familie van God, die hij zal komen opzoeken. Jésus dit, mais qui sont mes frères? Jezus zei, maar wie zijn mijn broeders? C'est pour ça que moi je dis toujours, ne mêle pas la famille avec l'église. En daarom zeg ik altijd, ik meng nooit de familie met de kerkelijke Il faut dingen. faire la part des choses. Je moet dingen uit elkaar halen. Qui sont mes frères? Wie zijn mijn Il dit, broeders? ce sont ceux qui écoutent la parole. En hij zegt, het zijn zij die hetzelfde woord horen en luisteren wat jij hoort. Nous avons la même ADN spirituel. We hebben het spirituele, Mais dezelfde qui sont, DNA. bien aimé, quels sont ces peuples qui sont dans la famille de Dieu? Maar wie en wat is het volk die in de familie van God is? Ce sont les peuples Het is de volk qui sont nés ni du sang, die niet geboren zijn uit het bloed, ni de la chair, niet van het vlees. mais qui sont nés de l'esprit. Maar die zijn geboren uit het vlees, uit het geest. Il y a un bateau à votre avis dans mon sounité. Het zijn mensen die niet geboren zijn La uit het vlees. maquillate. Niet bij hetzelfde Mais bloed. bateau basé dans la famille ensemble. Maar mensen die dezelfde familie Et hebben. ça van va God. peuple oyo. Het is deze volk. Babotami na molimu. Ze zijn geboren in het geest. Oh, ce qui est spirituel est plus fort que ce qui est naturel. En wat spiritueel is krachtiger dan wat natureel is. C'est le spirituel qui crée le naturel. Het is het spiritualiteit wat het naturele creëert. En réalité, yon ne konanga solo. In de realiteit ben jij mijn echte familie. Mais tant qu'on regarde awa, ça m'étonne que l'église devienne, bien aimé, un lieu de dispute, un lieu des ennemis. Maar het verbaast mij dat wanneer jij naar de kerk komt en de kerk geworden een locatie is Ça, geworden c'est pas van l'image een de ruzie l'église. maken en van een roddel. Dat is Si on peut parler de la famille de Dieu à we l'église kunnen primitive, praten over de familie van de Heer in de eerste kerk. ils faisaient tout ensemble, Ze deden tous, alles tout samen. ensemble. In de eerste kerk in de familie alles Ils venaient samen. avec leurs biens. Ze kwamen met hun goederen. Ils partageaient En ensemble. ze deelden dat samen. Personne ne dirait que ce bien m'appartient. En niemand zei van dit behoort mij toe. Où est cette famille de Dieu? Daar is die familie van God. Aujourd'hui, nous avons des groupes skills à l'église. Vandaag hebben wij groeperingen. Moi, in je de suis kerk. d'Apollos, moi, je suis de Paul. Ik ben van Apollos, ik ben van Paulus. Il faut que ces choses-là cessent. En deze dingen die moeten Parce doorgaan. que ceux qui ont commencé cela, Want de mensen die deze l'apôtre dingen Paul a doen, dit, Apostel Paulus. il n'y a pas de Paul et d'Apollos. Er is geen Apollos en Paulus. Ah, bato Patrick bazate, bato Pivot Er bazate. zijn hier geen Bato Theo bazate. Bato Ankolone baza awa. Er zijn hier geen groeperingen. Et il s'identifie en termes de familiaux. En hij identificeert zichzelf in het term van een familie. Quand je dis familiaux, ça veut dire Père, Fils et En wanneer Saint-Esprit. ik zeg familie, dan zeg ik de vader La de Zoon en de Trinité, la Heilige relation de Dieu avec Geest. De lui-même. drieheid van de relatie van de Heer. Het is God C'est le hemzelf. pessimisme parfait pour une relation harmonieuse. Nous devons l'étudier et s'impliquer Wij aussi. moeten hem bestuderen. En we moeten Regardez hem comment le praktijk Père, zetten. Kijk hoe de Vader, le Fils, de Zoon le Saint-Esprit en de Heilige Geest sont en harmonie. in harmonie zijn. In een sfeer. Et pourquoi pas nous les chrétiens? Waarom wij niet de christenen? Pourquoi nous ne pouvons pas suivre l'exemple Waarom kunnen wij niet een voorbeeld volgen? pour qu'on arrive à bénéficier de la bénédiction de Dieu? Zodat wij arriveren om de zegen Dieu van n'a de jamais Heer te été seul. grijpen. De Heer was nooit
Car il a toujours existé une relation d'amour envers lui-même. De Heer was nooit alleen, maar hij had altijd een liefdevolle relatie. Il n'avait même pas besoin de la famille. Hij had de familie niet eens nodig, God hemzelf. Mais il a désiré une. Maar hij had een begeerte. Alors één il a conçu un begeerte. plan pour nous créer. Dus hij heeft een plan gecreëerd voor En fait que ons. nous sommes ses enfants. Zodat wij Que zijn nous kinderen entrons dans konden sa zijn. famille. Zodat wij binnen konden treden in Et zijn partager familie. avec nous En tout ce zodat qu'il a. wij alles met hem konden delen wat hij heeft. En réalité, il n'avait plus besoin de En sa in famille. realiteit had hij de familie niet eens Parce nodig. que sa relation, bien Want aimée, zijn relatie, était parfaite. het was perfect. Mais il a voulu Maar hij wilde qu'il ait une famille. dat er een familie moet zijn. En fait qu'il partage ce qu'il a avec cette famille. Zodat hij kon delen hetgene wat in hem zat. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, ce fils un jour errait pour lui. Zijn dochter die zou op een dag verblijd zijn voor hem. Il Toen nouvelle hij vie ons à gaf, travers la vérité de sa parole. toen hij ons het waarheid gaf gedurende het woord. La Bible dit que, livre de Jean chapitre 1 dit que à tous ceux qui In l'ont het boek reçu, van Johannes 1:3, de Bijbel zegt aan iedereen die heeft il a ontvangen. donné le pouvoir Hij heeft de kracht gegeven de devenir om te worden ses enfants. zijn kinderen. Quand tu reçois Wanneer je ontvangt la personne de Christ, de persoon Christus. Dieu a créé tout le monde. De Heer heeft heel de wereld Mais tous ne geschapen. sont pas enfants de Dieu. Maar niet iedereen is een kind van God. Comment nous arrivons à être dans la famille de Dieu? Hoe arriveren wij om in de familie van Christus te Lorsque nous stappen? acceptons le Seigneur Jésus comme son Wanneer Père. wij hem accepteren als onze redder. Par le voie du baptême. Door de stem, door de Le doping. baptême, c'est le seul moyen De doping is de enige manier que nous témoignons notre foi en Dieu dat wij onze geloof pour getuigen être reageren. introduits dans sa famille. Zodat wij geïntroduceerd kunnen worden in zijn familie. Si tu n'as pas encore Als je nog niet crié au Seigneur Jésus, hebt geschapen, tu ne gesloten fais bij de pas Heer, part de la famille de dan ben Dieu. je niet een deel van de familie van de Heer. Voilà la raison pour laquelle vous pouvez En tous dat is de naître dans la reden famille. dat we allemaal geboren Biologisch. moeten worden. Biologisch. Mais ceux qui ne sont pas encore nés Maar spirituellement, degenen die niet spiritueel zijn geboren, bien aimé, si le Christ vient te chercher, maar geliefd als Christus jou is komen et ils zoeken, vont rester, toi tu vas zij pas. zullen blijven en jij zou gaan. La foi, Het geloof, c'est l'engin qui nous permet het is hetgene wat ons toelaat d'être dans la famille de Dieu. om in de familie van Christus te zijn. C'est pour cela que nous ne pouvons pas vivre notre relation avec le Père sans la foi. En daarom kunnen wij niet een relatie hebben met de Vader C'est la zonder Bible dit que geloof. vous êtes En sauvés par la daarom staat grâce de Bijbel, au moyen de la... door het geloof, door. Au moyen de la foi. Wij zijn gered door het geloof. Et un mot lutte aussi au biki. Het is het genade. Mais il faut qu'on démarre ça là. Maar we moeten accepteren dat het er is. Et ça passe. Het is moeilijk Donc au monde, om te zien et batuto ressemble la mine. dat mensen die bidden heel veel, Va résulter ça moquer. maar de resultaten zijn weinig. Tongozonga la berero et salamaki na tango ya kayen na bel. Willen wij teruggaan naar de fouten die zijn gemaakt in de tijd Le van Kaïn premier en conflit de Abel? premier Het conflit. eerste conflict wat is C'était le gebeurd. conflit Het ecclésiastique. was het conflict. On a tué Abel bien-aimé au moment de l'adoration. Ze hebben Abel gedood gedurende het moment van de aanbidding. Parce Het moment que dat hij gaf. l'offrande de l'autre a été acceptée Want de offer van de ander was et celle geaccepteerd. de Caïn n'était pas En die van acceptée. Kaïn die was niet Et Dieu est geaccepteerd. venu dire à En de Caïn, Heer wilde tegen Kaïn Caïn, zeggen. le péché couché devant ta Kaïn, porte. de zonde. De Heer had tegen Bien-aimé, Kaïn des fois gezegd, tu peux de être en zonde colère is voor contre de ta deur. sœur, Vaak kan je zo contre ton boos zijn frère. tegen je broer, Mais ta tegen je conscience te zus. dit c'est un péché. Maar jouw geweten zegt Mais het is tu een veux, zonde. tu veux faire voir aux gens Maar je moet que mensen moi je laten ne zien blague pas. dat ik maak Je geen veux grap. finir mon plan jusqu'à la Ik wil fin. mijn plan afmaken Si tot tu het peux détruire la einde. réputation de Als ta jij sœur, de reputatie qu'est-ce que gaat tu auras? verwoesten van jouw broer of zuster, Oh, la wie Bible ben jij dit. dan? Maar de Bijbel C'est lui qui zegt sème tegen le vent ons, récolte. degene die wraak zal nemen, die zal het ook oogsten. Nous sommes une famille, nous devons se soutenir. We zijn een familie, we moeten elkaar steunen. Nous devons se protéger. We moeten elkaar La Bible beschermen. dit prier les uns les autres. De Bijbel zegt, we moeten elk anderen bidden. Que le fort soutienne les faibles. Dat de sterke de zwakke helpen. Nous tous, nous avons pas la même dimension. We moeten allemaal dezelfde dimensie nemen. Mais ceux qui sont forts Maar degenen die sterk zijn, devaient soutenir ceux qui sont faibles. die moeten de zwakke steunen. C'est ça le but de la famille de Dieu. En dat is het doel van de familie van de Heer. Alléluia. Halleluja. Est-ce que là, le balamoto? Spreek ik tot iemand hier. Toi, bien-aimé Valère Alibota. Laten we de waardigheid, de nut, het belangrijkste kennen van Romains het 8.
8-15 lobby. L'Esprit fait de nous des enfants de Dieu par la puissance du Saint-Esprit. Nous croyons en Dieu. Mon Père, l'Esprit de Dieu signe à notre esprit pour nous déclarer que nous sommes enfants de Dieu. C'est l'Esprit de Dieu qui nous rend des frères et des sœurs. Alléluia. Alléluia. Et alors, ma kamsun de kolanga biologique à Rosalanga, mais moi, nous avons un ensemble solo, peut-être il y a Er is misschien dingen wat mijn biologische familie mij kan aandoen, maar mijn spirituele kind zal het nooit doen bij mij. Bateau basé à Molimo. De mensen die spiritueel zijn. Hier, j'ai partagé avec maman Jenny sur comment vivre la spiritualité. En gisteren heb ik gedeeld met mijn moeder en ik zei hoe te leven de spiritualiteit. L'homme a l'esprit, mais les gens aiment dire le corps, âme, esprit. Ils mettent l'esprit en dernier lieu. Een mens is een geest. De mens en eerst is een geest. Âme et le corps. De ziel en het lichaam. En réalité, en l'homme, c'est l'esprit d'abord. In de realiteit, in een mens, het is het geest mais eerst. Beaucoup de gens prient beaucoup, mais ne vivent pas la Heel veel mensen die bidden heel veel, maar die herleven niet de spiritualiteit. Or, si la spiritualité est au-dessus, en als de spiritualiteit boven, het zou de begeertes van het vlees bedrukken, verdrukken. Wanneer we preken, dan geloven wij dat. On est en train de détruire ce que vous croyez. Dat wij verwoesten hetgene wat jij gelooft. La vie change, commence à changer par rapport à la spiritualité. Het leven, onze vleeselijke leven verandert wanneer de spiritualiteit plaatsneemt. Ceux qui sont dans les monastères, ou là-bas, bien aimé chez les, comment on appelle ça, les bouddhistes. Degenen die bij de boeddhisten zijn, ils ont refusé de vivre, bien aimé, au milieu du peuple. Ils sont allés, bien aimé, dans la forêt, dans les montagnes. Deze mensen die willen niet leven tussenin mensen, maar ze leven daar in de bergen. Parce qu'ils ont cru à quelque chose. Omdat ze geloven in een bepaalde handeling, in een bepaalde God. Vous qui êtes de la famille de Dieu. Jullie, familie van de Heer. Mais vous êtes emballés dans le culte des démons. Maar jullie zijn omsingeld bij de demonen. Vous ne le comprenez pas. Het ergste van alles, jullie begrijpen niet wanneer jullie in die baan zitten van de demonen. Celui qui est dans le palais royal. Degene die in het koninklijke huis is. Ne parle pas de manquement parce qu'il y a tout là-bas. Die praat over ontbreking, want hij heeft alles daar. De la vie par rapport à leur état étant que bien aimé des princes et des princesses. Maar hij heeft een andere stap van het leven, omdat hij een prins of een prinses is. Il y a un langage. In elke koninkrijk is er een andere taalgebruik. In elke tribu is er een andere cultuur. Er is een cultuur van een koninkrijk. Als de spirituele kinderen moeten wij spiritueel zijn. Pourquoi l'homme noir voit toujours bien aimé les négativités? Waarom ziet de donkere persoon altijd de negativiteit? Même celui qui prie beaucoup. Zelfs de persoon die heel veel tout ce qui lui arrive, c'est les démons. Alles wat arriveert is de demon. Au lieu de penser que Dieu peut te mettre à l'épreuve. In de plaats dat je denkt, Heer, heeft mij misschien in beproeving gezet. Ce qui est arrivé au pasteur Pivot. Wat arriveerde bij pasteur Pivot? C'est pas le démon. Het is niet de demon. Mais Dieu a voulu mettre son serviteur à l'épreuve. Maar de Heer wilde zijn kracht in beproeving zetten. Après 3 semaines, je fais un songe qu'on a trouvé cette voiture. En na 3 weken had ik gedroomd dat die auto weer werd bevonden. En ik had hem gezegd. Mais qu'est-ce que Dieu a fait? Wat heeft de Heer gedaan? Combien de voitures qu'on a volées dans ce monde? Hoeveel auto's zijn bestolen? On ne retrouve plus. Die vind je niet meer terug. Bien-aimé, écoutez-moi. Luister mijn geliefde. Vous pouvez tout coller au diable. Je kan alles aan de duivel plakken. Mais Dieu a dit au Satan. Maar God zegt D'où tegen de duivel, viens-tu? waar kom je vandaan? Il dit, je viens me vagabonder. Il n'a rien de faire. Hij Il zegt, cherche. ik was even Quoi il cherche? raargebonden. Tous ceux qui sont en Christ ne sont pas disponibles. Want iedereen die niet in Christus is niet Il beschikbaar. est disponible, celui qui vit dans les mensonges, dans les bêtises, dans le péché, c'est celui qui est disponible. De mensen die beschikbaar zijn voor de duivel zijn mensen die leven in het zonde, in leugens, in overspel. Comment mon fils m'écrit? En dan zegt hij van zie je hoeveel mijn zoon jou niet Je vreest. le vis parce qu'il a du bien. Parce qu'il a du bien. En dan zegt God van ik zie het want hij is een goederen. Laat mij alleen maar zijn goederen aanraken, zegt de duivel dan tegen God. Als de Heer zijn knecht behoudt, bewaart en jij Christus in de familie van God. Hij zei, raak alles van zijn goederen aan, maar zijn ziel mag je niet aanraken. Omdat dat Job zei.
Dieu a donné, c'est Dieu qui a récupéré. Ça, c'est pas Ondanks Dieu. dat Job zei van God heeft gegeven en God die neemt Est-ce que ook c'est weer Dieu qui a terug. retiré? Was het God die het had genomen? Ah, nous avons tout retiré. Was het God die het had Quand teruggenomen on van a God? corrigé Job, Job, ça n'a qu'à rien. Vous voyez pas nous embêter. Wanneer we naar de hemel gaan, zullen we Job corrigeren door te zeggen, Job, je hebt een fout gemaakt. Door die zin uit te spreken. Want het was niet God die had gezegd van ik zal alles terugnemen. De Heer van de hemel, hij is vol met zijn grootheid, met zijn Toen hij de duivel naar beneden had weggejaagd, heeft hij de talenten niet teruggenomen wat hij in de duivel had gezet. Wat hij had openbaard voor hem. Als ik jou een jurk heb gegeven, dan ga ik toch niet zeggen, geef mij jurk terug. Maar die Heer, die heeft de duivel gelaten met zijn macht. Dus zeg mij, wat zal hij terugnemen in jouw leven? Het is niet de Heer die heeft gegeven, hij zal terugnemen. Hij neemt nooit. Hij heeft nooit een slechte gedachte. Maar hij heeft alleen maar een rustige gedachte voor jou. Het zijn in jouw geweten. Wanneer deze dingen in jouw hoofd zitten, zal je zien dat alles wat fout gaat in je leven van de duivel is. Amen. Nous sommes dans sa famille. We zijn in zijn familie. Je vous ai donné l'histoire même de mon père spirituel. Ik heb je een verhaal gegeven van mijn spirituele vader. Toen hij tegen mij zei, ik geloof en ik dacht dat hij nog geloofde. Maar de dag dat het gebeurde bij Kerit. Papa! Vader. Je vous ai dit. Ik zeg jullie. Je suis sorti avec ma culotte. Ik ben. Ik ben met mijn boxer. En het was alleen maar dat ze kon niet slapen. Après que je me suis rendu compte que je suis dans une petite culotte. En toen dacht ik, oh, ik ben in een korte broekje. Toen pas ik une personne. Ik ben een persoon. Si je pouvais sauter comme ça dans ma place. Als ik zo kon springen van mijn bed. Aller à les secours de ma fille. Om te hulp te schieten bij mijn dochter. Toi qui es le fils de Dieu. Maar jij bent de dochter, de zoon van God. Dans ses seins. En jij bent in zijn heiligheid, in zijn bloed. We zijn in Christus. Jullie begrijpen de waarde niet van de familie. Au Congo, on nous a pollué, L'amour que Dieu a pour nous. De liefde die God heeft voor ons. Si tu connais l'amour d'un père. Als je de liefde kent van een vader. Dieu c'est un père responsable. God is een vader, verantwoordelijke vader. Dieu c'est un père qui n'a pas l'amour, mais il est d'abord sa nature, c'est l'amour. Hij heeft niet alleen maar liefde, maar zijn natuur is al liefde. Regardez même Satan qui s'est rébellé contre le premier rébellion. Kijk naar de eerste rebelse persoon, het was de duivel. Maar de Heer heeft niet zijn liefde of nog zijn talenten weggenomen van de duivel. Oh, Dieu a dit à Caïn. Maar hij zei tegen Caïn, God, de zonde is voor jouw deur. Dus dat wil zeggen, je moet erover beheersen. Maar de Caïn die heeft het gelaten. Hij heeft de zonde in hem laten komen en hij heeft zijn broer Abel gedood. Wij allen die hier zijn. Er is niks wat ons arriveert zonder dat God op de hoogte is. Ook al is het goed of slecht, hij weet ervan. En maar vaak weet je dat, maar je moet altijd je plan afmaken omdat je niet zielig of slap gevonden moet worden door de mensen. Dus daarom ga je achter wraak. De Heer die spreekt op heel veel verschillende manieren. Bescherm deze familie. Dat de Heer jou heeft gegeven. Amen. Het is niet zomaar. Er zijn mensen die uit Angola zijn gekomen. Van Ivoorkust. Van Congo. Kijk even, 8000 kilometer. Ik heb Wilson nooit gekend. Maar toen hij arriveerde in Nederland, maakte hij een deel, een part van mijn leven. Ik heb Rachel nooit gekend. Maar opeens noemt ze mij papa. Het is niet zomaar. De dag dat ik evangelist Patrick zag. C'était en 2000, ou 1999.
Het was in 1999. Je le vis comme un frère que j'ai rencontré. Ik zag hem als een jonge broeder die ik ben tegengekomen. Ik ging naar hem. Je suis allé demander ce qu'on demande ici. En ik ging vragen wat er werd gevraagd, wat jullie weten. Pour rester dans ces pays. Om te blijven in dit Après land. des années. Na jaren. Ils se retrouvent encore. Bevonden wij elkaar weer. Dans ma vie. In mijn leven. Et il m'appelle papa. En hij noemde mij papa. Vous réalisez cela? Realiseren jullie dit? Je kende die persoon niet. Maar die persoon maakt een deel uit van je leven. Ik zie Timari, ik zag haar in Rotterdam. Bonjour, bonjour. Gegroet, gegroet. Maar wanneer zij mij papa noemt. En ik heb zoiets van deze moeder. Ik heb nooit gedacht dat zij een deel zal uitmaken van mijn leven. Het is niet zomaar. Dus God doet deze dingen. En jij, omdat je stoer bent, jij wil het verwoesten. Wanneer we naar de kerk komen, moeten we wijs zijn. En bidden tot God. Om te weten wat wij hier zijn komen doen in de kerk. Onze kerk is niet sterk omdat wij de doel niet begrijpen van de kerk. De kerk is de familie van de Heer. In de familie, wanneer er een probleem is, iedereen komt samen. Maar vandaag, wanneer iemand een rouwvaking heeft, niemand gaat daarheen. Nee. Wanneer de pastor iemand ziet hem geld geven, dan wordt die persoon opeens zijn zoon. Oh, mijn zoon, mijn dochter. Alleen omdat je geld krijgt. Omdat die persoon jou iets te geven heeft. Dat is niet de ware liefde. Het is liefde in profijt. Je moet van iedereen houden op hetzelfde manier. Dat is de familie. Je ne pouvais pas si biologiquement. Ik kan biologisch niet. Je ne pouvais pas séparer Kérit et Jasper. Ik kan biologisch Kérit en Jasper niet van elkaar scheiden. Comment j'arriverai à séparer mes enfants à l'église? En hoe dan moet ik mijn kinderen in de kerk scheiden? Dynamique pasteur, pas bien église. Pasteur ça va een dynamiek pastor. Dat pastor in de kerk staat, maar hij weet van er zijn bepaalde mensen die mijn mensen zijn en de rest is anders. Deze dingen zullen bij mij nooit gebeuren of arriveren. Halleluja. Waarom? De voorbeeld begint van de bovenhand, van de voorhand. Je suis faible aux enfants qui me montrent l'amour. Ça c'est je l'ai toujours dit. Faiblesse à passer de yo zambo côté. Ik ben makkelijk bij de mensen die mij de liefde laten zien. Als je dat doet bij mij, dan word ik makkelijk. Ik ben makkelijk bij de mensen die mij de liefde tonen. Er is iets wat ik van hou. Houden en gehouden van. Het is fantastisch. Want de Bijbel zegt zo hield hij van de wereld dat hij gaf. Geef liefde. Alles wat wij hier op aarde doen, wij zullen het herleven. We zijn in een wereld. Er is niks nieuws hier onder de aarde. Wat was, en dat is wat heden en wat zal zijn in de toekomst. Alles wat in de Bijbel is, de verleden. Het is voor ons een voorbeeld. Voor ons waren de mannen van God. Er waren ook kerken, maar die er niet meer zijn. Begrijp even om te begrijpen waarom de Heer ons heeft geroepen. Wat is het doel? Wij hebben het doel vergeten van het christelijke leven.
In plaats om te evangeliseren, beginnen wij nu te verwoesten mensen via de telefoon. Mijn gebed is, wat mijn dirigent van zei als jouw telefoon je gebruikt om het leven van mensen te verwoesten. Mijn gebed, wat de Heer zegt, een slechte geest. Ik zal mijn gebed veranderen. En dat zelfs een factuur van €5000 jou arriveert. En dat je zegt in je leven, ik zal nooit meer mijn telefoon gebruiken om te roddelen of om levens te verwoesten van mensen. En als je dat toch doet, komt er iets slechts in je leven. Verwoest een reputatie van een persoon die jij broeder of zuster noemt. Het is niet iets. Alléluia. Mais dans tout cela, maar met alles, comme ça arrive dans notre famille biologique, omdat het arriveert in onze biologische familie, aussi, ça arrivera dans notre famille spirituelle. Moeten wij ook begrijpen dat het ook kan arriveren in onze spirituele familie. Als jij aan Nana vraagt, de mensen met wie jij samen bent geboren, hebben jullie wel eens problemen gehad? Maar dan ga je horen aan broeder in de kerk die zegt, ik ben Jezus nu, dus ik vergeef niet. Ik ga ook niet vergeven. Luister wat mijn vader tegen mij zei. Er zijn bepaalde dingen, aan zulke dingen, dat ik heel veel aan mijn vader denk. Hij zei dit tegen mij. Hij zegt, zet dit in je hoofd. Alle vrouwen, alle vrouwen zijn hetzelfde. En ik dacht tegen mijn vader, hoe dan? En hij zei, een vrouw, ook als die vrouw een minister of een president, een vrouw blijft een vrouw. Hij zegt, gedurende de jaren zal je dit begrijpen. Hij zegt, in het leven moet je nooit een beslissing nemen, maar je moet een positie nemen. Want een positie kan je veranderen. Maar een beslissing. Mensen zullen zien, ik ben zwak. Laat me gewoon sterven als een kapoppe is de persoon die zegt, die lijdt. Dus zijn broers hadden geld, maar hij ging lijden. Maar hij kwam tegen zijn hulp. Hij zei tegen zichzelf, als zijn vrouw, ik moet doen alsof ik dood ben. Ik moet zogenaamd dood zijn. En wanneer mijn broers komen, ze zullen komen met dingen. Ze zullen komen met dingen. En dan zou je zeggen, ik ben daar, dan zal ik weer opstaan. En toen toen zijn broers kwamen, zijn vrouw zei, hé Kapoppe, sta dan op, je broers die zijn er al. En hij zegt van nee, ik ga opstaan. Wanneer ze mij in de grond zullen zetten, in de graf, dan ga ik opstaan. En die vrouw zegt, sta op. En hij zei van nee, wanneer ze die eerste zand gaan gooien, dan sta ik op. Er waren grote mannen, waren broers. En die gingen scheppen, die gingen zand scheppen. En opeens werd er geschreeuwd, hij is niet dood. En toen ze hem uit de kist wilden halen, was hij al verstikt. In het leven. Neem nooit een beslissing, maar een positie. Want door de schaamte kan je zeggen, nee, ik ga het zelf doen tot het einde. Zodat mensen voelen, ik ben de pastor. En dan ga je vallen. Halleluja. Ik zeg in de kerk, het is de familie van God. Souvent quand nous rencontrons le papa, bon mes enfants ne viennent pas me rendre visite, oh non. Mais tu vois des vieillards qui pleurent, les enfants. Wanneer je bejaarden ziet en die klagen, mijn kinderen komen niet op bezoek, mijn kinderen die bellen nooit. Het is alleen mijn kleinkind die komt, maar ze woont zo ver, maar zij is de enige die mij komt opzoeken. Ik praat vaak met zulke mensen op het werk. En ik heb begrepen, in de kerk, ik kan niet gehouden worden door iedereen. Wat ik ook doe.
Les gens ont ce qu'on appelle leur préférence. Mensen hebben hun voorkeur. Mais dans la famille spirituelle, Maar in de spirituele familie, c'est une grave erreur de ne pas aimer son père spirituel. het is heel erg om... Père spirituel. Het is heel erg om niet van je spirituele vader te houden. Dieu tant que père, God als de vader et le père spirituel comme le père de l'église. en de spirituele vader als de vader van de kerk, als de voorganger. J'étais au salon de Frère Jean. Ik was in de kapsalon. Les gens parlaient sur le pasteur par rapport aux églises. Mensen die spraken over de pastors, over de kerk. L'autre disait que l'église est en Zambie, c'est pas vrai. En de ander zei de kerk is van God, het is niet van een mens, het is niet van een pastor. Je dis mon frère, tu as raison. En ik zeg, mijn broeder, jij hebt gelijk, zei ik tegen die persoon. Maar je hebt ook ongelijk. Comment tu dois me dire j'ai raison, j'ai tort? En hij zei, hoe kan ik gelijk hebben en tegelijkertijd ongelijk? Vous savez que les maisons que nous louons, les sociales là, c'est les maisons de l'État. Weet je, de huis die jij huurt is een huis van het vet, toch? Mais si tu viens me provoquer dans cette maison-là, Maar als jij me komt te zoeken, ruzie komt zoeken in het huis, ça arrive. en de politie arriveert, Ils diront qui est le propriétaire? en dan gaat zeggen, wie is de C'est huurder? ça, la maison. Wie is de huurder? C'est l'évangéliste Patrick. Het is evangelist. Tu seras condamné parce que c'est violence comment à domicile. Maar je zou veroordeeld worden, want het is huiselijke geweld, want hij is de huurder van het huis. Dieu, avant de commencer quelque chose, Voordat God iets begint, il commence toujours avec une personne. begint hij dat altijd met een persoon. Mais cette personne doit comprendre quelque chose. Maar deze persoon moet iets begrijpen. C'est comme une équipe. Het is net een groep. Tu peux être un bon joueur, Je kan een goede speler zijn, mais tu ne peux pas faire gagner l'équipe toi-même. maar je kan niet de wedstrijd alleen winnen. Tu as besoin des autres. Je hebt andere mensen nodig om die bal door te geven, over te geven aan jou. Si tu dis c'est moi, Als je zegt, ik ben het, tu deviendras bien aimé, c'est comme dit chez nous, tu deviendras mère. en dan zou je voor... Ça veut dire que chacun de nous a son rôle de jouer. Dus dat moet zeggen, ieder van ons heeft zo'n rol om te spelen. C'est comme dans les corps. Het is net in een lichaam. La tête réfléchit. Het hoofd denkt Il recommande à la main de prendre. en beveelt aan de hand om te nemen. Si, bien aimé, j'ai soif, Als ik dorst ça heb, monte dans ma tête. het gaat naar mijn hoofd, naar mijn Et la hersenen. tête commande au bras En mijn hersenen die geven bevel aan mijn de prendre handen le verre. om een glas of een beker Et te le pakken. bras dit maintenant, mets dans la bouche. En de hersenen die zeggen nu en mond zegt nu open je mond en zet het. Alles in ons lichaam A son rôle heeft zijn rol de jouer. om te spelen. Que ce soit dans la famille, Ook in de familie, que ce soit dans l'église. ook in de kerk. Quand ces enfants étaient des petits, Toen deze kinderen klein tout waren, ce que maman préparait, manger. alles wat de moeder voorbereidde, ze Et la aten. sœur Micha a une obligation maintenant. Maar nu heeft zij een plicht. Bolimina Toula Manini. Wat willen jullie eten? Vraagt ze dan aan haar kinderen voordat ze beginnen te Parce koken. qu'ils sont déjà. Want ze zijn al matuur. Ze zijn groot. Ze zijn gegroeid. Ce que je vous dis, Wat ik jullie zeg. vous le trouverez, mais pourquoi ne pas n'est pas? Jullie bevinden, jullie hebben... Dans les églises, on trouve maintenant les choses qu'on peut trouver en dehors de l'église. In de kerk bevinden wij en zien wij nu de dingen gebeuren, de handelingen. Wat wij buiten de kerk zien, de haat, de rebellion, L'opposition, tegenstanders, la méchanceté, gemeenheid. c'est pas une bonne chose. Het zijn geen goede dingen. Amenez-moi le bassin avec un verre d'eau. Amenez-moi le bassin. Amenez-moi le bassin. Breng een emmer voor mij met een glas water. Laisse-moi le faire. Vous allez comprendre que dans la vie c'est comme ça. Jullie zullen begrijpen, het leven het is zo. Si tu ne comprends pas les choses, Als je de dingen niet begrijpt. moi ça m'étonne lorsque les gens ne comprennent pas où l'église est en train de partir. Het verbaast me wanneer mensen niet begrijpen waar de kerk naartoe gaat. On ne sait pas les jours où le Seigneur va venir. We weten niet de dag dat de Heer zal terugkomen. Jésus pointant ses disciples dit, voici ma mère et mes frères, car quiconque Jezus fera la volonté die de mon zei Père, van, mijn moeder en mijn broers zijn de mensen die hetzelfde wil als ik doen. Die zijn mijn broers en mijn zussen. Jij neemt jouw zuster in de kerk en je gaat die persoon kritiseren bij een zuster buiten de kerk. Non seulement nous sommes nés de nouveau dans la famille de Dieu We zijn niet par alleen la maar foi, nieuwe geboorte in de familie mais la van de Heer door Bible het nous dit geloof. aussi Maar de que Dieu Bijbel nous a zegt ook, de adoptés. Heer heeft ons geadopteerd. Nous ne sommes pas dignes d'être We ses zijn niet enfants, gewaardig om zijn mais il kinderen nous te a zijn. choisis pour ses Maar hij heeft ons privilèges, uitgekozen voor parce zijn qu'il nous voorrecht, aime. omdat hij van ons houdt.
Alléluia. Halleluja. Amen. Viens. En fait, viens. Ou bien. Je vais vous le montrer. Maintenant, je vais parler tant que père spirituel. Ik zal nu spreken als een spirituele vader. La Bible dit, De Bijbel zegt, Élisée était le verseur d'eau Elisa, die was de waterschepper dans la main d'Élie, le prophète. in de handen van profeet Elia. Quand vous lisez des rois, Wanneer je leest in 2 Koningen, vous verrez qu'Élie était un berger. dat moet zeggen, Elie, die was een herder. Dieu va ordonner au prophète. De Heer die gaat de profeet de bevel geven Les prophètes. om 2 profeten te nemen, Enfin, bien aimé, lui est en train déjà de partir. terwijl zij al weg aan het gaan waren. J'ai Élisée. Lorsqu'il arrive chez Élisée, Toen ze arriveerden bij Elise, il était occupé de faire d'autres préoccupations. ze waren bezig met andere dingen. Mais à un moment donné, Maar op een gegeven moment, Élie va lui jeter le manteau. Elia die gooide zijn Il dit, mantel. laisse-moi d'aller d'abord dire Hij zegt, laat mij eerst gaan om te zeggen, dire au revoir à mes parents. om gedag te zeggen tegen mijn C'est ce ouders. que je vais faire. Om te doen, dan kunnen jullie doen met mij Mais wat qu'est-ce jullie qu'il va willen. faire? Maar wat deed Quand hij? il va annoncer son départ, Toen hij zijn vertrek il ne annonceerde, connaît pas. Il entend seulement un prophète. Alléluia. Amen. Alors il va offrir d'abord un sacrifice d'une bête hij ging iets offeren et il va partir. en hij ging weg. Mais, je me répondre. Mais dans tout son chemin là, Maar gedurende deze weg, suivre cet homme qu'il a appelé, volg deze man die hij noemde. un homme de caractère, Een man van karakter. un homme bizarre. Een bizarre man. Élie le Tishibite, il ne connaît même pas si on Elia. regarde dans la carte géographique, il n'y a même pas cette ville. Elia die was super bizar. Hij wist over Cet dingen homme, niet. il est sorti d'où? Waar kwam deze man vandaan, Elia? Il est sorti d'où cet homme? Waar kwam hij vandaan? Mais la Bible dit que Dieu était avec lui. Maar de Bijbel zegt, God was met hem. Même quand Élisée suivait cet homme, En zelfs toen Elisa deze man la volgde, Bible dit que même The il y a Bible une says- fille de prophète qui lui dit que non, toi qui es la chauve comme ça, tu suis bien même cet homme-là. jij bent zo goed, hoe kan je deze dwaze man volgen? Aurait bien aimé que ça se limite seulement aux gens qui le critiquaient. In de plaats dat hij zich limiteerde bij de mensen die hem Même les kritiseerden. prophètes qui suivaient. Zelfs de profeet die hij Lui disaient volgde. restez ici à Bethel. Zei tegen hem, blijf hier in Restez ici à Bethel. Gilgal. Blijf hier in Gigal. Mais il disait que je ne te laisserai pas. Hij zegt, maar ik zou je niet laten, zei Parce Elisa que tegen Elia. Élisée, c'était un homme de vision. Want Elisa die was een man van visie. Il comprenait ce qu'il était cet homme-là. Hij wist wie deze man C'est Elia was. contraire à Géasi. Het was tegenovergestelde van Gehazi. Dans le heureusement des faux prophètes. Gehazi die was heel lang bij de valse Mais il n'a profeten. jamais compris la grâce de Dieu dans la vie de cet homme. Maar hij heeft nooit begrepen wat de visie was van Elia, terwijl Gehazi al die tijd met hem was. Maintenant, c'est à toi de choisir. Maar het is nu aan jou om te Dans notre kiezen. famille, In onze familie. tu seras Élisée Zou je Elisa ou tu zijn seras Géasi. of Gehazi? Est-ce que vous comprenez? Begrijpen wij? La Bible dit, De Bijbel zegt un homme en Israël, in Israël, quand il y a déjà des bêtes comme ça, tu es riche. wanneer je slaaf hebt, dan ben je rijk. Tu es berger. Je bent een herder. C'est-à-dire que tes parents ont des moyens. Dus dat moet zeggen, je ouders hebben Mais geld. il doit suivre une personne. Maar je moet iemand volgen. Quel est le travail qu'il doit faire? En wat is het werk die ze moeten doen? Donne-le le verre. Geef hem het water. Een glas water. C'est ça son boulot. Dit is alleen enkel zijn werk. Élisée, c'est ça. Elise, dit is jouw werk. Il a ses frères, il a des amis. Hij heeft zijn broeders, hij heeft zijn vrienden. Maar jij bent zwak, man. Jij is zo'n knappe man. Dan ga je achter de pastor aan, dan ga je zielig doen. Dan ga je een tas voor de pastor dragen. Jij. Continue. Ah, maman, je sais, makamwana. Hé moeder, doe jij deze dingen? Je moeder gaat niet blij zijn. Élisée continue de le faire. Maar Elise, die ging door. Hij ging door Elia te volgen. Hij giette de water. Elise had begrepen. Een groente. Verset nous dit quelque chose, mais ça. Hébreu 11, Élisée savait ce qu'il était en train de faire. Elise die wist wat hij Malgré aan het doen was. les travaux qu'il faisait avec son Ondanks het niveau n'était werk, pas pareil. ondanks het werk wat hij voorheen deed en wat hij nu deed, het was niet hetzelfde. Ça ne valait pas. Het ging niet samen. C'était pas quelque chose de bon Het was niet iets goeds avec son niveau. met zijn niveau die hij Et la had. Bible dit, Maar de Bijbel zegt,
La Bible dit, non, Proverbe 11. Spreuken 11. Proverbe 11. Spreuken 11. Heb je mij geroepen alleen maar om je handen voor je te wassen? La Bible dit quoi? De Bijbel zegt wat? Tu traînes. Quelqu'un peut le lire, s'il vous plaît. Lisez la Bible, lisez la Bible. L'âme bienveillante sera rassasiée. Motema bolamu. Een weldoener hart is het zal vol zijn. Maar degene die zaait, die zal zelf oogsten. Amen. Wat jij bij mensen doet, ook al krijg je het niet terug van de mensen. Amen, amen. Maar je hebt een zegening laten broeden in de hemel die jou zal uitgieten. Wanneer je iets nodig zou hebben, de mensen zullen het terug doen. Als je niet erkent dat deze vrouw jouw moeder is. En dan zou jouw kinderen ook jou nooit erkennen dat je vader bent. Het is een principe, er is niemand die het kan veranderen. Maar wie zou nu hoogmoedig zijn? Zijn broeders? Zijn vrouw? Of degene die naast jou zijn? Jij bent ook een man van God. La Bible dit, de Bijbel zegt, il a persévéré jusqu'à la fin, hij voorspoedde tot het jusqu'à ce einde, qu'il a vu les tourbillons, totdat hij de turbulentie zag. Et la dernière condition, en het laatste voorwaarde, als je naar me kijkt, et tu me vois comment je vais être monté, en je ziet hoe ik naar boven ga, c'est alors que tu auras le manteau. En zo zal je de mantel ontvangen. Maar als ik naar boven kijk, naar de felle zon, zal het in mijn ogen komen. Maar hij is standvastig gebleven, met zijn ogen open, kijkende hoe Elia werd opgenomen. En hij schreeuwde. De Bijbel die zegt de mantel, omdat hij het geloof had. En hij wilde de dubbele portie. En hij scheurde die mantel in tweeën. Zodat hij zijn geloof kon volbrengen. Ik wil ons iets zeggen. Dankjewel. De probleem is wat? Als je zoekt om mij te vergelijken met de evangelist, jij zou de vervloeking krijgen. Want ik ben zijn vader. Ook al komt iemand mij zegenen. Het is een vader. Het is normaal. Maar wanneer jij komt zeggen, waarom hij, jij niet, of hij wel en hij niet? Jij bent een probleemmaker. En hij nu moet twijfelen tegen de zonde die voor zijn deur staat. Hij moet een woord bijvoegen, of hij moet het stoppen. Vaak zijn wij beproefd door heel veel dingen. Jezus zei dit. Iedereen die zegt Heer, Heer, die zal niet binnentreden in het koninkrijk van de Heer. Het is niet iedereen die de hoogmoed heeft voor jou, die jou kan volgen. Toen ik weg was gejaagd in de kerk, de mensen waarvan ik geloofde, die met mij konden zijn, die hebben me allemaal verlaten. De hart van de mens. Het is verwoest door de beslissingen. Un agent du diable peut te voir qu'il y a l'étoile dans la vie de Pasteur Pivot. Een verstuurder van de duivel, die kan een ster zien in het leven van Pasteur Pivot. Donc je vais résumer ça. Ik zal het anders zeggen. Si Satan était venu comme un lion, als de duivel komt als een leeuw, régissant, en hij doet weerstand, geen weerstand. Bij Adam. Non. En Adam zegt nee. Mais il est venu comme un serpent. Maar hij is gekomen als een slang nu. Est-ce que Dieu a dit réellement? Weet je dat God heeft gezegd? Ze komen met een goede manier. Maar in de realiteit zijn ze listig. We moeten voorzichtig zijn. De kerk. Mettez les masques, il y a des gens qui arrivent. Ne soyez pas, n'ayez pas peur. We moeten listig zijn. Séparez. Amen.
Dominique, viens ici. Alléluia. Halleluja. Cela veut dire que nous Dus dat wil zeggen, wij protéger la famille chrétienne. wij moeten de familie beschermen. Les pères, la Bible dit l'huile qui est descendue dans la tête d'Aaron. De Bijbel zegt, de olie die was uitgestrooid op de hoofd van Aaron. Était comment? Het was wat? Descendu sur sa barbe Het was op zijn baard gekomen et sur sa robe en op zijn kleed et sur la pente de sa robe. en op Alléluia. Amen. Si als l'huile de olie descend dans la tête komt d'Aaron, op de hoofd van le Aaron, sacrificateur, van de hoge priesters. vous qui êtes les membres, Jullie leden. l'huile aussi descendra dans le corps. Amen. Het zou ook op jullie lichaam komen. Mais si vous arrêtez cette huile-là, Maar als jullie die olie vous ne stoppen, voulez pas que ça descende sur la tête d'Aaron qui est le dan sacrificateur. zal het niet alleen maar op de hoofd van Aaron L'huile ne vallen. descendra pas sur la pente de robe. Hein? Maar het zou niet op de Niet sur la stuk barbe. vallen, op de einde van de jurk, niet op zijn baard. Est-ce que vous comprenez? Amen, papa. Begrijpen wij? Si nous voulons être bénis dans la vie, Als wij gezegend willen la worden in het femme doit leven, chercher que le pasteur pivot doit être prospère parce que si le pasteur est béni, lui aussi comment est béni. als de pastor gezegend is, dan moet iedereen gezegend worden. Alléluia. Hoe kan een man goed zijn in huis, maar zijn vrouw niet? Dia sombe le pan, ngapena osomba. Hoe kan je als vrouw praten wanneer de man iets doet dat jij hetzelfde? Als mijn vrouw gezegend is, dan ben ik ook gezegend. Alléluia. Comment tu dois combattre ta propre femme? Hoe kan je je eigen vrouw bestrijden? Parce que quand Dieu bénit, choisit une personne. Maar wanneer die Heer zegen, dan kiest hij één persoon uit. Maman tete bazalaki ebele na cimetière. Mama, er waren heel veel op de begraafplek. Maar toen God op de begraafplek kwam, Abele le kombo Lazare. toen zei hij Lazarus. Aboye kolobaka bo c'est quoi non? Hij wilde niet zeggen, sta op, wek op. Hij wist voor wie hij was gekomen. Amen, amen. Alléluia. Halleluja. Bandeko, tous à la famille. Laten we familie zijn. Le pasteur c'est un être humain. De pastor is een mens. Il Hij peut is avoir ses menselijk. failles, Hij kan zijn fouten hebben. mais il y en a des gens Maar er zijn qui mensen sont appropriés pour parler avec les pasteurs. die daar naast hem zijn om tot hem te spreken. Alléluia. Halleluja. Mutu mutono lingaka ete. Als je nu van die persoon houdt, Jamais koloti lendo tamba ya bénédiction. dan zou je nooit een droom voor zegening voor die persoon Soit hebben. à vos finances, soit à Of die persoon die knijpt je in de jamais dromen, ndo tamalam die zal nooit goede droom hebben voor die persoon. Jamais. Nooit. Ba bokilo lingaka bango te. Je houdt niet van je schoonouders. Namoni kuna problème po oitya déjà mutu no babandoki. Want je hebt al in je hoofd gezet dat ze voetenmensen zijn. Yango na nga koloba na ngai Daarom je kan tegen mij zeggen, ke passer pivot na loteki boye na koloba ke no nga nzambe na lobi na nga te. je kan zeggen ik heb dit en dit gedroomd. Ik ga tegen je zeggen, God heeft nog niet door mij gesproken. balobi na yo evangile boye bomi ndoto obomi relation ntango oyebake bayebisa Pierre hein? Ze hebben tegen Petrus gezegd, amoni nap hij zag een nap, een kleed. cette familiarité En hij zegt nee, nakolia biloko te ik kan deze dingen niet eten. eza impire Het is onpuur. nzambe alobi ndenge oyo nga na déclaré pire moto baodéclare En de impire Heer zei, wat ik puur heb verklaard, kan niemand onpuur soki verklaren. tazalaki na combat spirituel baloba nini ezaki ndoki bango esanga ndoki na boto mais kola nga aloba nini Wat wilde de Heer zeggen? kende na ndako ya Corneille Ga naar de huis van Cornelis. Hij is een heidene. yango nga na interprétaka ndoto n'importe comment En daarom vertaal ik nooit zomaar dromen uit het niks. Alléluia. Amen, papa. Ndenge na bana bino église Ik wil tegen ons zeggen, kerk, tobatela famille ensemble. laten we de familie van de Heer beschermen. La Bible dit la famille est sacrée. De Bijbel zegt de familie is heilig. Aimez-nous les uns les autres. Laten we van elk ander Il houden. faut que l'amour prône. De liefde moet bewezen worden. Si tu as quelque chose Als je iets hebt que le passé Théo t'avait blessé, en het de pastor die heeft geblesseerd, tu montres le doigt, je suis prêt de te dire pardon. Si tu zeg het. En ik zal mij sais vergeven. que le pasteur Théo ne t'a pas pris, Wat hij niet heeft gedaan voor jou. dis-moi. Zeg het tegen mij. Je vous donne des fois à tout moment les conseils. Pourquoi? Ik geef ons deze advies altijd. Waarom? Qui motonio soyez ba. Als iedereen wist Oyo tolobaka mpo na bato.
Wat we zeggen over elkaar. Dat het altijd terugkomt bij de oren van de mensen. Dan zouden we heel veel dingen niet zeggen. Amen. Amen. Reste à ça. Enfin, non, on n'a pas le temps. C'est pas grave. Als zij de geest van God niet had, had ze de werk van de Heer al lang gelaten. Mijn geliefde, ik ben jullie vader. Ik reis veel. Als ik grappen wilde doen, zou ik de grappen buiten doen. Ik zeg altijd tegen de jonge dames. Als je pastor je versiert. Jouw spirituele vader heeft de kracht om de... Jouw spirituele vader heeft de kracht om de vervloeking van je vader weg te halen. En als je uitgaat met je biologische vader, dan is de vervloeking wat automatisch op jouw leven komt. Je hebt de vervloeking wanneer je met je biologische vader gaat. Maar ik zeg tegen mijn kinderen, wanneer een man van God jou versiert, weet dat je een grotere vervloeking zal krijgen. Het is net alsof ik zeg van, ik ga met mijn eigen dochter. En wanneer jij een moeder bent in de kerk, en je komt bepaalde dingen tegen, het is niet iets goeds. Deze kinderen allemaal, ze zijn niet perfect. We zijn hier om elkaar te helpen. Ik kan het allemaal horen. Ik kom niet met boosheid. Jij speelt met mij. Nee. Ik ben een vader. Ik weet niet wat jou stuurt om deze dingen te zeggen. Deze mannen van God. Het zijn niet mannen die perfect zijn. Maar als jullie het niet respecteren, zullen jullie niet gezegend worden. Als ik hun vader hun respecteer, in hoeveelheid meer de kerk. En waar jullie gebed over moet zijn. De Bijbel zegt bid voor jullie binnenste. Daar waar eenheid is, de rust, de genade die woont daar. Ik wil 2022 dat wij een andere visie dragen voor de kerk. Een christelijke familie. We zijn de familie van de Vader die in de hemel is. Daar waar alles goed is om samen in één hand te zijn. Mijn geliefde, neem niet een deel. Als jij iets hebt wat jou niet verblijft, kom mij zien. En ik geef de toestemming aan iedereen tot mij te praten. Ik hoor iedereen. Maar wanneer je tijd mijn reputatie te verwoesten. Jij denkt dat je een persoon bevecht, maar je bevecht God. Laten we voorzichtig zijn. Onze God heeft onze genade gedaan. De Heer laat onze beproevingen zien die midden in ons zijn. Ik wil alleen maar de getuigenis zien van mijn zoon. Il a passé un temps difficile dans le jeûne et prière, mais tu passes des moments difficiles. C'est pas facile, nous avons la chair. We hadden 21 dagen lang vasten en het heel moeilijk. We hebben allemaal moeilijke momenten. Toi qui écoutes la prière. Jij die het gebed hoort.
iedereen zou komen. Toi qui exauces la prière. Jij die het gebed vermant. Nous étions ici, l'évangile a parlé. We waren hier, de evangelist had gesproken. Il y a eu des paroles de prophétie. Er waren profetieën Paroles woorden. de connaissance. Woorden van kennis. Que Dieu ressuscitera. Dat de Heer zal laten opwekken. Bien-aimés, vous ne comprenez pas la situation. Mijn geliefde, begrijp je het seizoen niet? Dieu parle. De Heer spreekt. Amen. Ne te laisse plus dans la distraction. Blijf niet meer in de Si afleiding. tu vois quelqu'un qui t'amène dans la distraction, Als je ziet dat iemand je brengt naar de afleiding, bien-aimé, fouille-le. vlucht. Fouille-le. Vlucht. Vlucht. Parce que la vie est très chère. Want het leven is erg On ne duur, vit qu'une seule waardig. fois. We leven maar één keer. On ne fait pas des amitiés pour détruire les autres. We maken geen vriendschap om anderen te verwoesten. Quand il y a un ami de la prière, Maar wanneer je een gebedsvriend hebt, quand je parle avec maman Jenny, wanneer ik praat met mama Jenny, il y a des fois, il a un message, vous allez le mais il y a eu des gens dans mon. de boodschap is misschien vandaag, maar zij heeft gisteren al een beetje gehoord. Loka ou baninga vont méditer ensemble. Zoek de mensen met wie je samen gaat mediteren. Après toute cette crise de corona, Na al de les crisis van de hommes et corona, les femmes sont passés. mannen en vrouwen zijn heen gegaan. Mais nous n'avons pas eu seulement conscience. Er werden geweten niet genomen. C'est lui qui a donné 80 millions pour soutenir ces vaccins-là. Lui-même, il a dit que je crois que cette maladie a un but spirituel. Zelfs de persoon die 80 miljoen heeft gegeven voor al deze vaccin. Hij zelf zegt, ik geloof dat deze ziekte een spirituele toer heeft. Jij Tu crois christenen, que geloof jij dat wakker worden les habitudes, een gewoonte c'est is? l'habitude de se réveiller le matin. Het is normaal. Ik slaap, ik word wakker. Het is normaal. Il y en a des gens qui n'ont pas attrapé la corona, mais ils sont morts aujourd'hui. Er zijn heel veel mensen die de corona niet hebben gehad, maar die zijn niet in leven. Maintenant, commencez à préparer le chemin parce que tu ne connais pas les jours. Maar jij moet nu jouw weg beginnen voor te bereiden, want je kent jouw Jusqu'à morgen quand niet. accrocherons-nous dans les futilités, Wanneer dans les ga choses qui ne jij servent à je rien? hechten aan dingen wat niks nuttig is? La Bible dit De Bijbel le zegt, pardon de pardon et l'amour, en de liefde, c'est deux choses, bien het aimés, zijn twee dingen qui est tellement grand. die groot zijn. Le pardon, Het pardon, c'est une puissance qui libère. het is een kracht wat Beaucoup de bevrijdt. gens souffrent aujourd'hui des tensions Heel veel mensen die hebben parce hoge qu'ils ont bloeddruk, des rancœurs dans leur cœur, omdat ze wraak hebben des in hun hart. hypertensions, Ze des zijn hypotensions. ongemakkelijk. Il y a d'autres gens, Er zijn andere mensen. ils n'arrivent pas à aimer. Ze arriveren niet om te houden. Ze arriveren niet om van iemand te Oh, houden. l'amour Liefde. couvre une multitude de péchés. Het verbergt de Quelqu'un qui aime zonde. beaucoup, Een persoon die heel veel Dieu houdt. voit, il couvre ses Die Heer péchés. ziet het en hij verbergt Ton het. amour, c'est une richesse. Jouw liefde is een rijkdom. Quelqu'un qui aime, il donne. Een persoon die houdt ervan, die geeft. Même dans notre façon de donner à l'église, changez cela. Zelfs onze Il manier ne van faut pas que geven le moet pasteur vienne dire veranderen. donner la salle. De Non, pastor non, moet non. niet zeggen Quelqu'un qui geef. aime, il Een persoon donne. die houdt, die S'il geeft. aime la sœur, tu l'appelles. Als je van die zuster houdt, dan bel je. Donner, c'est pas seulement l'argent. Geven, houd niet alleen maar geven. C'est très profond, peuple Het de is Dieu. diep, mijn geliefde. Ayons l'image de l'église primitive. Laten wij er een beeld Ils hebben van de faisaient eerste kerk. tout Ze ensemble. deden alles samen. Ils vendaient leurs champs. Ze gingen hun dieren verkopen. Mais ne sois pas comme qui Finé, qui Ananias et sa femme. Qui ont vendu, ils sont venus mentir à Ze l'église. hebben Il y a des verkocht gens en qui kwamen viennent même avec des liegen. mensonges à Er l'église. zijn mensen die zelf met leugens komen C'est in de grave. kerk. Het is Il erg. dit, vous avez menti au Saint-Esprit. Jullie hebben gelogen Est-ce tegen de que Heilige Pierre, Geest. est-ce qu'il a parlé avec le Saint-Esprit? Heeft hij gesproken over Il de a parlé Heilige avec Geest? Pierre. Hij heeft gesproken Mais met comment il dit Petrus. qu'il a menti au Saint-Esprit? Maar hoe kan hij zeggen Parce qu'il a menti un gelogen? homme de Dieu. Want hij heeft gelogen tegen man Peuple de Dieu, volk van de réveillons-nous. Heer. Laten we opstaan. Soyons prudents. Laten we voorzichtig zijn. Cette famille, Deze c'est familie. ça.